Journalist en presentator Harvey Banka is gekozen tot secretaris-generaal van de Association of Caribbean Media Workers, ACM. Deze organisatie is het overkoepelend orgaan waar diverse mediawerkers uit het Caribisch gebied deel van zijn. Banka meent dat de bundeling van Caribische landen heel belangrijk is, omdat we samen veel meer kunnen bereiken. Via deze overkoepelende organisatie kunnen journalisten bijvoorbeeld in aanmerking komen voor trainingen. Mediawerkers uit lidlanden zitten met min of meer dezelfde uitdagingen. COVID-pandemie, toegang tot vooral overheidsinformatie. Het gaat heel erg moeizaam. Kijk, in bepaalde landen is er, hoe noem je dat, is er vrije toegang tot de overheidsinformatie. Hier pleiten we al een tijdje voor de wet openbaarheid van bestuur. Dat het niet een gunst is dat je de minister mag interviewen. Maar dat het een plicht is dat die publieke informatie beschikbaar wordt en niet bij mondjesmaat. Dat we niet afhankelijk zijn van een ambtenaar of een minister of de president die toevallig in een goede bui is. Ja toch? Maar dat hij ziet dat hij gewoon zijn werk, jij doet je werk als journalist, hij moet ook zijn werk doen. En kijk, er is geen wet die hem daartoe verplicht. Maar zij wel muilkorfwetten aan de andere kant. Als je bijvoorbeeld de president beledigt. Of ze vatten het op als een belediging. Terwijl het gewoon, je maakt gebruik van gewoon vrijheid van meningsuiting. En het, ja, eens ziet het als een belediging. Anders zie je het van, you speak up your mind. Zeg je mening. En dan kan je in de gevangenis belanden. Het is dus daarover moeten we wel waken. Want in Suriname hebben wij dat nog niet gehad. Ik zeg nog niet. Maar dat wil niet zeggen dat het niet kan komen. Vandaag is de internationale dag voor de persvrijheid. Banka geeft aan dat een onderzoek van ACM uitwijst dat Suriname het iets beter doet als het aankomt op persvrijheid. Echter zijn we nog niet waar we moeten zijn. Persvrijheid, er is een survey gehouden door de ACM. En weet je, naar het niveau van persvrijheid, er is ook een persvrijheidindex verschenen. En we zien, Suriname is toch wel een plaats geklommen. En ja, we zijn een plaats geklommen omdat we, weet je, dat we gewoon op een goede manier ons werk kunnen doen. Zonder dat we worden vervolgd en dergelijke. Maar ja, als er toch wel een stok, de overheid een stok achter de deur heeft, dan denk je van hoe vrij ben je. Maar tot nu toe kunnen we ons werk vrij doen. Zaken als in het verleden waarbij journalisten ja, zijn vermoord. Dat hebben we gelukkig niet meer. Het is wel een zwarte bladzijde in ons verleden. Maar we moeten ervoor waken als journalisten dat deze dingen niet meer gebeuren. En natuurlijk als journalist moet je vooral je rechten kennen. Wat kan je, wat mag je en wat mag je absoluut niet. Journalist Harvey Banka. Binnen zijn nieuwe functie als secretaris-generaal van de ACM wil hij binnen zijn zittingsperiode van 3 jaren zich sterk maken voor mediatrainingen voor met name senior journalisten.